wel iets bijzonders. Hè? Het is, ja, je bent op een tijd in het gebied wanneer er eigenlijk verder geen mensen zijn. Dus het heeft wel iets, ja, iets magisch, zou ik maar zeggen. Ja. Je deelt het met de natuur, hè? Je deelt het met de vogels en de geluiden. Ja, nee, dat is gewoon heel leuk. Ja. Goh. Prachtig, hè? Die zonsondergang. En inderdaad, precies om 10:10 zien we de eerste nachtzwaluw vliegen. Hier. Dat is, hier. Ja. Dat is er één, toch? Ja, dat is een mannetje. Ja. Kijk, het witte in de vleugels, het witte in de staart, dat is een mannetje. Ja, hè? Hele mooie vleugel. Het zijn niet de punten, hè? Of nee, wel? het zijn gewoon witte balkjes. Balkjes. Ja. En de buitenste staartpennen zit ook wit in. Wat een smalle vleugels. Ja. Hè? En lang. Lang. Ik geloof dat hun vleugelwijdte iets van 50 centimeter is. Ja, de vleugellengte op zich is 195 mm zo'n beetje. Dus, ja. Nou, dus het gaat nu wel beginnen. Ja. Nou, hoe laat is het? Het is 10:15. Ja, 10:15 geweest. Ja. Ja. Vogel van de klok. Ja. Late vogels. Kwiek. Ja. Het zijn razendsnelle vliegers, hè? Zo zijn ze hier, zo zijn ze daar. Ja. Maar ze vliegen dus hier boven dit open terrein rondjes om te fourageren. Ja, Om nachtvlinders te pakken. Om insecten te vangen, ja. Ja. Dus, Heen naar rechts. laag op boordrijden. Ja, hij produceert een bijzonder geluid. Op een bepaalde manier zangerig, want het gaat een beetje, het fluctueert een beetje. Hè? Ja, klopt. Dan mag je die soorten te pruttelen net een afgeslagen motor of zo, zo'n beetje, die bijna afslaat of zo. Weet je. Ja. En dan is het meestal even stil. Daar vliegt u weer in. Ja. Ik denk dat ze nu zonderhand jongen hebben, hè? Ja, dat vind je vast wel, ja. Dus ze moeten brood op de plank. Ja. Oh, ja, hier. Ja, Hier boven het hier vat. voor ons. Ja. Komt er een. Daan. Dicht bij je. Komt een beetje deze kant op. Oh, die ligt hier al. Hier gaat hij. Hm. Links. Bij de maan. Even bidden. Prachtig, hè? Ja. Ja, een bijzondere vlucht.